Nou, een hele goede middag allemaal. Welkom bij de Deelsessie / webinar A Whole New World. Ondernemen over de grens in het nieuw normaal. Mijn naam is Erik Hansen en ik ben erg blij dat iedereen hier is. Als eerst wil ik mezelf even voorstellen. Ik werk sinds 1 april bij Horizon in de rol van Trade Developer. Wat houdt dat in, mag je je afvragen. Ik ben er vooral om ondernemers te ondersteunen bij hun exportvraagstukken. Dat kan heel groot zijn, maar ook heel klein zijn. Bijvoorbeeld, ik kom graag langs om market causes te bespreken. Moet ik me nu gaan focussen op Duitsland of toch op Spanje? Maar ik kan ook veel meer concrete vragen beantwoorden. Zoals die van een ondernemer die ik vanochtend sprak over welke documenten nodig zijn om landbouwmachines naar Turkije te kunnen exporteren. Dus wat je vraag ook is, of waar je ook tegenaan loopt, aarzel niet met mij te mailen of te bellen. Het is niet dat ik alle antwoorden weet, al lang niet zelfs. Maar ik heb de afgelopen 10 jaar of zo als exportmanager gewerkt voor een aantal Nederlandse bedrijven. En als ik het niet weet, weet ik vaak wel waar we samen terecht kunnen voor het juiste antwoord. Zoals eerder vandaag aangegeven, de dienstverlening vanuit Horizon is volledig kosteloos voor Flevolandse ondernemers, dus maak er vooral gebruik van. Nou, over het onderwerp van deze sessie. Zoals je waarschijnlijk al hebt gehoord, was het de bedoeling vandaag fysiek bij elkaar te komen in het stadion in Almere. Dan zou ik je een presentatie geven samen met een erg enthousiaste ondernemer uit Urk, die mede dankzij de lockdown eerder dit jaar de Duitse markt aan het veroveren is met een innovatief nieuw product. Helaas is daar niks van gekomen en heeft de ondernemer zich deze week af moeten melden door andere omstandigheden. Dus je zal het maar met mij moeten doen. Sorry, als je dat erg vindt, raad ik je aan toch naar een andere deelsessie te kijken. Maar als je toch blijft, wat ik natuurlijk hoop, wil ik je wel op een paar huishoudelijke punten attenderen. Je mag ten alle tijde een vraag stellen via het tekstveld onder de livestream. Wij zullen proberen alle vragen in behandeling te nemen tijdens deze uitzending, maar heel specifieke vragen kunnen ook na afloop van deze sessie beantwoord worden. Dus als je een heel specifieke vraag hebt over een probleem waar je nu tegenaan loopt, zet die nu maar door naar mij en ik neem morgen contact met je op om het te bespreken. Wij gaan vandaag ook gebruik maken van een aantal polls of enquêtes tijdens de uitzending. Deze zullen als een pop-up verschijnen en ik vraag je om voor het antwoord te kiezen dat het meest relevant is voor je bedrijf. Nou, laten we er vast in gaan duiken. Over de afgelopen maanden heb ik gesprekken kunnen voeren met een groot aantal Flevolandse ondernemers. Een van de grootste zorgen die bij iedereen leeft, is hoe je je relatie met buitenlandse klanten en contacten in stand houdt in deze bijzondere nieuwe wereld. Dus we gaan vandaag een aantal opties bespreken. Hoe vind je nieuwe klanten in een nieuw normaal? In een wereld met geen beurzen, waar je niet langs kan gaan. Je kan niet gewoon de auto pakken en naar het zuiden van Duitsland reizen om die interessante nieuwe klant te bezoeken. En heel veel bedrijven zitten ook met een opgedroogde pipeline van leads. Heel veel mensen hebben het kunnen redden met alle leads en visitekaartjes van afgelopen jaar en van het voorjaar. Maar die visitekaartjes stromen niet meer binnen. Dus hoe ga je daarmee om? En ook, wat voor hulpmiddelen zijn er beschikbaar vanuit hier bij Horizon? Maar er zijn ook hulpmiddelen vanuit het Rijk die heel erg interessant zijn voor deze vraagstukken. Maar om te beginnen heb ik aan jullie deelnemers een vraag. Ik ben heel benieuwd wie er allemaal in de zaal zit. In een normale situatie zou ik je een vraag stellen en zou iedereen hun hand opsteken. Voel je je vrij om je hand toch op te steken als ik het antwoord noem, maar voel je je ook niet verplicht dat te doen. Ik ben benieuwd of je nu al exporteert en zo ja, in hoever. Dus als het goed is, verschijnt er straks een poll op je scherm.
met de vraag: exporteert jouw onderneming al? En dan mag je kiezen, ja, niet of nauwelijks. Ja, voor een vijfde van de omzet of minder. Ja, voor 20 tot 50% van de omzet. Of ja, wij zijn een helemaal exportgeoriënteerd bedrijf en wij doen meer dan de helft van onze omzet in het buitenland. Als je er even naar kan kijken, graag. En hier in Flevoland hebben we bedrijven die in alle categorieën vallen. Er zijn zelfs bedrijven in Flevoland die 90 of 95% van hun omzet uit het buitenland weten te halen. Ik wacht nog even op het resultaat. Kan ik die straks met iedereen delen. Nou, 100%. Oh, nee, sorry, het begint nu binnen te stromen. Het spijt me. Nou, een deel van de deelnemers vandaag exporteert niet of nauwelijks. Maar ja, een behoorlijk deel exporteert ook voor de helft van de omzet of meer. Dus we zitten dan met beide groepen. En ja, de tools die ik vandaag ga bespreken zijn van belang eigenlijk voor alle groepen hier. Het is ook altijd interessant om te weten waar je naartoe exporteert. Welke landen zijn het belangrijkste? Dus ik heb nu een quiz. Welke is de grootste afzetmarkt voor Flevolandse export? Je zou je kunnen voorstellen dat de meerderheid van Flevolandse producten waarschijnlijk niet naar Japan gaat. Maar weet je welke markten wel de belangrijkste zijn? Als het goed is, komt er nu een quiz op het scherm. En de opties zijn België, Duitsland, het Verenigd Koninkrijk of Frankrijk. Dit zijn natuurlijk de buurlanden. En dat is ook logisch dat... ik werd gevraagd om even geduld te hebben. Het is natuurlijk logisch dat de meeste producten naar onze buurlanden gaan. Maar weten we welke het belangrijkste is? Ik wacht nog even, anders gaan we deze even overslaan. Ik weet niet of het nou gelukt is met de quiz. Dus ik ga gewoon verder. Ik geef je dan nu het antwoord. Export is een zeer belangrijk onderdeel van de Flevolandse economie. In 2019 werd er voor 5,5 miljard euro in goederen vanuit Flevoland geëxporteerd. Dat is alleen dat is gewoon productie en primaire productie, dus dat is geen doorvoer. Op Urk verkopen ze bijna 1 miljard euro elk jaar aan vis, wat geïmporteerd is en daarna geëxporteerd. Dat telt allemaal mee. Ik zie wel een resultaat. Nou, de meerderheid heeft het wel goed geantwoord. Dat Duitsland de belangrijkste markt is. Maar bijna een kwart heeft voor Engeland gekozen. Dus dat is ook interessant. Geeft ook aan dat er meerdere markten zijn die belangrijk zijn voor Flevoland. Van die 5,5 miljard is zo'n 2/3 van de export voedsel of machine gerelateerd. Dus dan zou je kunnen denken natuurlijk aan die aardappels en die uien, aan vis, maar ook aan alle machines voor het verwerken van alle voedsel wat hier en ook overal ter wereld wordt geproduceerd. Nou, dit bedrag van 5,5 miljard blijft groeien. Dit jaar kunnen we waarschijnlijk een kleine dip verwachten. Maar in de komende jaren gaan we richting de 6 miljard, richting de 7 miljard in exportomzet. Dus hoe kan jij zorgen dat ook jouw bijdrage aan dit bedrag, dit 6 of 7 miljard, in staat blijft? En
Dan zou je ook kunnen afvragen waarom Horizon wil investeren in de internationale ambities van Flevolandse ondernemers. Wat we gemerkt hebben is dat internationaal actieve bedrijven vaak sneller groeien. Die zijn vaak innovatiever omdat ze met andere markten tegelijk moeten werken. En jullie dragen ook bij aan een concurrerende positie van Flevoland, nou, binnen de regio, maar ook wereldwijd. En jullie bieden ook vaak meer werkgelegenheid. Maar misschien het meest interessant is dat exportgeoriënteerde bedrijven zijn vaak minder gevoelig voor een crisis. En dat hebben we ook dit jaar gemerkt met de coronacrisis. Als de ene markt uitvalt, hebben heel veel bedrijven omzet weten te pakken uit andere markten. Zo kan je denken aan, ja, als Frankrijk nu in lockdown gaat, ga ik me richten op Scandinavië. Nou, dit is allemaal leuk en aardig, al die feitjes. Maar hoe ga je dan als ondernemer om met je buitenlandse partners in het nieuw normaal? Laten we dus dan een paar opties bespreken. Een van de tips die ik vaak geef aan ondernemers in Flevoland is om een zogenoemde customer experience visit te gaan organiseren. Dus wat houdt dat in? Je nodigt een paar belangrijke klanten uit naar je showroom, je fabriek, je kantoor, je velden, om zelf je eigen verhaal te vertellen. Want het feit is, niemand gaat jouw verhaal over jouw bedrijf beter vertellen dan jouzelf. Jouw salesagenten in het land niet, jouw medewerkers niet, je dealers niet. En niemand is zo enthousiast over het product waar jij dagelijks mee werkt dan jezelf. Dit is gewoon een heel leuke manier om je klanten te enthousiasmeren over wat er allemaal gebeurt. Het kan heel weinig kosten, misschien €1000 voor een belangrijke klant. Je betaalt een vliegreis als het kan. Je haalt ze op Schiphol. Je maakt een mondkapje met je logo erop. Ja, je betaalt misschien een lunch, wat stroopwafeltjes, even een outje, een visje eten op Urk. Of misschien even naar Elburg of naar Amsterdam. Van alle buitenlanders vinden Amsterdam geweldig. En je geeft heel veel persoonlijke aandacht aan die ene buitenlandse klant die toch het verschil voor je kan maken, zonder de hele budget van een beurs uit te moeten geven. Zonder helemaal naar Oostenrijk te moeten rijden in een busje met allerlei samples. Deze persoon gaat door jouw eigen kantoor, je eigen bedrijfje lopen. Die kan dan zien, hey, dit is de persoon die mij de facturen stuurt. Hey, dit is de jongen die alles voor mij inpakt en die weet dat ik het zo wil en niet zo. En zo bouw je gewoon een relatie met alle medewerkers van je bedrijf op met je belangrijke klanten. Nou, misschien kan dit helemaal niet. Misschien gaan we over een paar weken een nog dieper lockdown in. Dat kan. Maar dan kan dit ook digitaal. Maak er toch een programma voor en neem heel veel de tijd. Zet je telefoon uit, zet je e-mails uit, doe het op een tablet en neem je klanten mee door het hele bedrijf om toch iedereen even te zien en wat aandacht aan hen te besteden. Ook een idee wat steeds meer bedrijven doen, zo stom als het ook klinkt, stuur een postcard, stuur een doos stroopwafels, stuur een klompje. Weet je, het gaat om wish you were here. Je wil hun aandacht blijven betrekken en dat hoef je niet altijd door een commerciële boodschap te doen. Vaak is het leuk om iets leuks in de post te krijgen. En het mooie hiervan is, het genereert sowieso een nieuw contactmoment. Als je iets leuks in de post krijgt, ga je toch even die mail sturen van hey, dankjewel. Of heel vaak ga je toch de telefoon oppakken van hey, ik zat net aan je te denken. Hoe zit het met dat ene product? Of hoe zit het met jullie productie? Of ik werk aan dit project. Misschien kunnen wij dat samen oppakken. Dus door iets zo simpels te doen als een klein cadeau sturen, houd jij die relatie met die buitenlandse contacten warm. En de post gaat nog steeds de hele wereld over. Dus dit werkt ook voor klanten in Australië of Argentinië.
waar je de komende jaren, of zeker jaar, niet naartoe kan reizen. En wat hierbij hoort, en wat heel veel bedrijven steeds vergeten, is dat dit ook belangrijk is voor kleine afnemers. Iedereen zit met die ene distributeur in Portugal of in Griekenland die misschien €10.000 per jaar doet, of 20.000 of 1.500. Het hangt een beetje van de grootte van je bedrijf af. Maar waarvoor jouw bedrijf, de Flevoland onderneming, toch erg belangrijk is. Deze klanten die verdienen ook heel veel aandacht. En die worden vaak vergeten in crisistijd, omdat ze minder omzet draaien. Maar door juist nu heel veel tijd en aandacht aan hun te besteden, kan je bijna zeker weten dat als het weer normaal begint te draaien, dat ze dat niet gaan vergeten en dat ze zelf meer tijd en energie gaan stoppen in jouw product. Dus die customer experience visit, al die kleine cadeautjes, dit zijn allerlei heel simpele dingen, maar die zijn net zo belangrijk voor je klant van 10 miljoen in Duitsland als voor je klant van €1.000 in Portugal. Dus vergeet de kleine afnemers niet. Nu zit je te denken, dat is mooi, maar aan bestaande klanten ontbreekt het niet. Het probleem bij heel veel bedrijven momenteel is, hoe moet ik nieuwe klanten werven als ik niet terug kan vallen aan de gewone patronen? Dus er komt straks een nieuwe poll verschijnen bij je in het scherm. En ik ben benieuwd hoe je omgaat. Hoe vind je je klanten? Dit is een vraag die ik elke dag aan ondernemers stel. En soms hebben mensen heel interessante antwoorden en soms hebben mensen helemaal geen antwoord. Ik zie dat dat inmiddels gelukt is. En het is een beetje, een derde kiest voor netwerken of word of mouth. Een derde doet mee aan beurzen en een derde doet mee aan onderzoek. Nou, super. Maar die word of mouth en die beurzen, die vallen nu even weg. Dus hoe ga je dat vervangen momenteel? Er zijn een aantal mogelijkheden en er zijn best wat interessante nieuwe kansen. Veel internationale beurzen draaien bijvoorbeeld tegenwoordig volledig online. Dit kost heel veel energie. Het gaat nooit zoveel opleveren als een beurs op locatie. Maar het geeft je ook een kans om nieuwe content te creëren voor je social media, voor je eigen website, om te gebruiken in e-mails naar klanten. En als je dat doet, als je die kans pakt, heb je eind van de dag iets wat je steeds over een jaar, over 2 jaar steeds kan gebruiken. En als je het slim oppakt, kan je dezelfde content van hetzelfde filmpje een versie maken in het Nederlands, in het Engels, in het Duits, in het Frans, in het Spaans. En die kan je dan blijven toepassen op de behoeftes van je klanten. Dus dit biedt eigenlijk heel interessante kansen. En dit kost je gewoon een fractie van wat het kost om een busje te huren, een stand-up te bouwen in Frankfurt of in Milaan of waar dan ook. Er zijn ook inmiddels een aantal nieuwe online matchmaking platforms ontstaan die de mogelijkheid bieden om bij andere afnemers te komen. Een erg interessant voorbeeld uit agrofood is Marktplaats Food Service in Duitsland. Dit is een samenwerking tussen Rewe en Metro. Dat zijn 2 grote supermarktketens. En hun inkopers gaan normaal gesproken wekelijks langs bij nieuwe leveranciers voor allerlei soort voedselproducten. Of het nou aardappels is, of bessen, of worst, of dit of dat. En dat gaat allemaal nu niet. Dus wat ze gedaan hebben, is ze hebben een matchmaking platform online gezet om nieuwe kleine ondernemers hun te laten pitchen. En nieuwe ideeën voor te leggen. Je moet het wel in het Duits doen, maar kleine ondernemers komen meestal niet terecht bij de hoofdinkoop van een metro. Dus de huidige situatie biedt ook heel veel interessante kansen. Dus maak er vooral gebruik van. En als je benieuwd bent naar mogelijkheden of voor Marktplaats Food Service of
andere sectoren, neem gewoon contact met me op en laten we dat even met elkaar bespreken. Nou, ja, netwerken en word of mouth was ook een belangrijk manier om klanten te vinden. En daarbij hoort natuurlijk reizen. Een van mijn, een oude baas van mij heeft mij een keer verteld, weet je wat Erik, langsgaan heeft altijd nut. En dat is gewoon op mijn lijf geschreven. Want langsgaan bij een nieuwe klant heeft altijd nut. Maar dat gaat nu ook niet. Dus hoe ga je daarmee om? Hoe ga je nieuwe klanten, nieuwe prospecten enthousiasmeren en kweken als je niet langs kan gaan? Je kan niet het vliegtuig pakken om die ene nieuwe prospect in Roemenië te bezoeken. Daar heeft eigenlijk de Nederlandse overheid een zeer mooie mogelijkheid voor bedacht. Je kan met Nederlandse VIP's op virtueel of digitale handelsmissie. En dan denk je, wat heb ik aan zo'n handelsmissie? Zit je 2 of 3 dagen met diplomaten te praten en niet met ondernemers. Maar wat ze nu aan het doen zijn, is in heel veel landen heb je een commercieel attaché. En die heeft een breed netwerk. Dus je kan 1-op-1 in gesprek gaan met de mensen uit het netwerk van de commercieel attachés, de handelsattachés in verschillende landen. En om er extra aandacht naartoe te trekken, gaat er altijd een VIP mee. Of dat nou een minister of een staatssecretaris is. Heel vaak krijg je dan burgemeester van Amsterdam, burgemeester van Rotterdam. Iemand die toch een beetje, die het een beetje eliter maakt. En daarmee pak je ook buitenlandse contacten die misschien anders niet geïnteresseerd waren, want zij willen ook in contact komen met Nederlandse partijen. Ik heb gewoon een aantal voorbeelden op een rijtje gezet. Je zou kunnen denken aan een missie voor duurzame mode naar Milaan. Over agrofood en de hele agrofoodketen breed naar Zuidoost-Azië. Windenergie in Polen. Afvalbeheer in Frankrijk. Mobiliteit en smart industry in Noord-Rijn-Westfalen in Duitsland. Tuinbouw in Mexico. Er is onlangs een digitale missie naar Californië georganiseerd voor heel veel bedrijven in smart mobility en elektrische auto's. En die is ontvangen door de governor van Californië zelf. Dus wees erop attent. Kijk naar de website van Horizon of nog een keer neem contact met mij op. En wij kunnen even de behoeftes van je organisatie bespreken. Dan houd ik je ook op de hoogte van interessante missies of evenementen voor jouw sector of jouw doellanden. Waar je ook aan kan denken is verzamelevents. Er wordt over 18 en 19 november wordt er een business week georganiseerd voor nabije markten. Waar je 1-op-1 in gesprek kan gaan met handelsattachés en mensen van de landbouwraad in bijvoorbeeld Duitsland, in de buurlanden, Duitsland, Engeland, België en Frankrijk, zodat zij ook gewoon aan het werk voor jou kunnen om klanten voor jou te gaan werven en om de markt beter aan jou uit te leggen. Dus er zijn heel veel mogelijkheden om toch in contact te komen met nieuwe buitenlandse contacten in deze situatie. Dus je moet even omdenken, maar je moet het ook niet opgeven. Dit is ook een geweldige tijd om een nieuw markt te gaan veroveren met e-commerce. We weten allemaal hoe groot online retail is geworden in Nederland. Ik heb wat cijfers uit 2018 kunnen vinden, waarin gebleken is dat totaal online verkoop in Nederland 25 miljard euro waard was. Dat is heel veel geld. Maar in Engeland was het bijna 10 keer zo groot, met 200 miljard. In Frankrijk 4 keer zo groot, met 100 miljard. Ja, dan valt Duitsland een beetje tegen, met bijna 60 miljard. Maar dat is 60 miljard, dat is sowieso meer dan 2 keer zoveel als in Nederland. Dus nu kan je even wat tijd investeren om goede
content te bedenken om de juiste platforms te kiezen. Want e-commerce is veel meer dan Amazon en is ook veel meer dan B2C, business to consumer. Er wordt steeds meer B2B verkoop gedaan online. Je zou kunnen denken aan machines, aan onderdelen, maar ook aan service. Je kan bidden aan projecten in Duitsland of in Frankrijk voor onderhoud van grote machines. Als je dat in Nederland doet, kan je nu ook even uitzoeken, hey, hoe zit dat in de buurlanden? Hoe kan ik dezelfde expertise in Frankrijk inzetten? En wat erbij komt, is dat je natuurlijk aan je marketing en je positionering in die andere landen moet denken. Heel veel Nederlandse bedrijven hebben ook een website in het Engels. Maar is die website ook vertaald en vindbaar voor Duitse klanten? Als een Duitse klant naar een bepaalde onderdeel van een tractor zoekt, kunnen ze je vinden. En als niet, word je overgeslagen terwijl je eigenlijk een geweldig product voor hun hebt. Dus neem nu ook even de tijd om te gaan inventariseren. Hey, wat zijn de meest interessante markten en hoe kan ik daarin spelen? En daar kunnen wij vanuit Horizon natuurlijk een rol in spelen. En bij het identificeren, maar ook waar ik het straks over wil hebben, ook bij het financieren daarvan. Dus, wat hebben we je allemaal te bieden? Dit zijn een aantal interessante tips en tricks om de aandacht van buitenlandse klanten en contacten warm te houden. Hoe kunnen wij jou daarin helpen? Nou, dat is door advies. Dat is door matchmaking met potentieel partners in doellanden. Of wij dat nu zelf doen of in samenwerking met de RVO, ministerie van Economische Zaken, ministerie van Buitenlandse Zaken. Het kan allemaal. Je krijgt, via Horizon heb je ook toegang tot een steeds groter internationaal netwerk van instanties die ondernemers willen ondersteunen. Via deelname aan die handelsmissies en beurzen. Er worden heel veel webinars nu georganiseerd voor allerlei sectoren en allerlei doellanden. Ik heb afgelopen week een webinar bijgewoond over open teelt in Israël. Ja, misschien denk je, wat heeft Flevoland en Israël gemeen? Maar in beide landen moeten boeren eigenlijk heel veel oogst halen uit relatief weinig land. Dus daar zijn zeker overeenkomsten. En nu is het tijd om, nu heb je de mogelijkheid om daarin te spelen. Wij hebben ook een samenwerking met de andere regionale ontwikkelingsmaatschappijen in Nederland door het netwerk Trade and Innovate. Dus wij kunnen je ook voorstellen aan een expert voor Duitse supermarkten bijvoorbeeld. Wij kunnen je verwijzen naar deskundigen en wij komen heel graag sparen over de mogelijkheden. En het laatste is, wij hebben een aantal vouchers voor foreign business development die ik straks aan je wil voorstellen. Maar voordat ik dat doe, ben ik ook heel erg interessant. We hebben het net gehad over een aantal missies naar een aantal landen, webinars over allerlei landen. In welke regio zou jij je product of je dienst het liefst willen verkopen? Kijk je als ondernemer naar de buurlanden? Kijk je elders in Europa, bijvoorbeeld naar Italië of naar Rusland, Scandinavië? Kijk je vooral naar Azië, omdat het daar heel snel groeit? Kijk je misschien naar Noord- of Zuid-Amerika? Misschien kijk je naar het Midden-Oosten. Als het goed is, is er inmiddels een poll op je scherm verschenen. Flevolandse bedrijven, Flevolandse producten gaan heel de wereld over. Dus ik ben heel erg benieuwd wie er allemaal zit. Als we allemaal in een zaal waren, zouden wij dit met elkaar kunnen bespreken. Zou ik iedereen kunnen groeperen op basis van doelland. Nou, van de antwoorden die ik ontvangen heb, zie ik
dat de boerlanden, Duitsland, België, Frankrijk, Engeland, eigenlijk nog steeds het meest interessant zijn voor de ondernemers die hier zitten. Dus dan roep ik je echt op deel te nemen aan de Business Week nabije markten. Over een paar dagen komt er heel veel informatie op de website van Horizon Flevoland te staan over hoe je je in kunt schrijven en wat je kan verwachten met wie je op die dagen in gesprek kan, bijvoorbeeld. Nou, last but not least, hebben wij vanuit Horizon ook een heel leuke subsidieregeling om je op weg te helpen. Die had eigenlijk eerder moeten zijn. Dat is de voucher voor international ondernemen. Dit is eigenlijk een verlenging van onze huidige voucherregeling voor bedrijfsleven Flevoland, ondernemerschap Flevoland, wat je waarschijnlijk hopelijk al kent. En wij willen het inhuren van kennis of expertise wat makkelijker maken. Soms kost het 5, 6, 7.000 euro om een goed grondig onderzoek naar een nieuw land te doen. Of om alle nieuwe content voor je website in het Duits te laten checken. En dat is best veel geld. Dus daarom kunnen wij en willen wij de helft van die kosten voor je vergoeden. Onder bepaalde, maar al niet te ingewikkelde voorwaarden. Je kan dit zien als een aanvulling op een aantal landelijke regelingen voor ondernemers, waaronder die Starters International Business programma. Maar het is gewoon een supermooie optie die je echt moet gaan gebruiken. Wij hebben al aanvragen gehad voor onder andere een markettest voor een bepaald product in Duitsland. Voor deelname van een bedrijf aan hun eerste internationale beurs, omdat ze dat nog nooit hebben gedurfd, maar ze zien dat er steeds meer vraag van het buitenland komt, willen ze nu voor het eerst op een andere beurs gaan staan. Om een marktonderzoek te laten doen naar 2 verschillende markten, om te zien, moeten we ons nu gaan concentreren op Polen of op Spanje bijvoorbeeld. Maar je kan het ook breder zien. Misschien ontbreekt er in jouw organisatie bij jouw customer service medewerkers schriftelijk Duits. Misschien kan je dit inzetten om je customer service medewerkers een cursus zakelijk Duits te laten volgen. Je kan het misschien gebruiken om een derde partij in te huren om echt je website beter te contextualiseren in het Chinees, het Spaans, wat dan ook. Neem alsjeblieft contact met me op en we kunnen heel veel opties bespreken. Een aantal van de meest voorkomende mogelijkheden zijn een onderzoek laten doen en contact laten leggen door een deskundige met potentiële klanten in een nieuwe markt. Of om je aanwezigheid op een international beurs of misschien een handelsmissie, al is het nu digitaal, mee te financieren om nieuwe klanten te werven. Maar wat ik nu wil doen is gewoon een paar concrete voorbeelden noemen van bedrijven die een soortgelijk voucher hebben gebruikt en heel veel winst hebben weten te kweken daarvan. Ik begin dan met Authentic Models. Dit is een mobielbedrijf uit Zeewolde. En een aantal jaar geleden hebben zij via Starters International Business van RVO een onderzoek laten doen naar potentiële markten in Azië. Ze kregen heel veel Aziatische prospecten over de vloer bij verschillende beurzen. En ze wilden daar echt op gaan concentreren, maar ze wisten niet, moeten we nu naar Taiwan kijken of naar Thailand of naar India. En de adviseur heeft dus een grondig onderzoek en een grondig rapport laten schrijven. En daarna hun eigen lokale netwerk ingezet om afspraken te maken voor het Zeewolde bedrijf op een beurs in Shanghai. Het resultaat was dus 2 nieuwe distributeurs in China die goed waren voor zo'n €500.000 in omzet in het tweede jaar van de samenwerking.
voor een MKB-bedrijf is dat best een geweldige return on investment. Nog een Flevolandse bedrijf, Bio Romeo uit Ens. Dit is een biologische boerderij, een handelshuis. En zij hebben een soortgelijk voucher gebruikt ook om potentiële afnemers van biologische producten in dit geval in Duitsland te gaan vinden. En met een stukje verkoopcoaching erbij hebben ze gewoon zijn ze de lijst door gaan lopen. En uiteindelijk hebben ze hun export enorm zien stijgen en moesten ze op zoek gaan naar een fulltime Duitsstalige verkoopkracht. Dus de informatie die je krijgt uit zo'n onderzoek is geweldig. En dus je moet er echt niet aan aarzelen. Nog eentje. Biospirits uit Almere. Dit is een distillerij van biologische drank. En zonder ooit echt een verkoopplan te hebben, zeker zonder een verkoopafdeling ooit te hebben, exporteren ze nu naar zo'n 20 landen. Vooral door gebruik te maken van die verschillende evenementen die worden georganiseerd vanuit de Rijksoverheid. Ze hebben nauw contact met commerciële attachés bijvoorbeeld in dit geval in Tokio, maar ook in Berlijn, in Polen. En zo hebben ze dat netwerk in kunnen zetten om interessante nieuwe afnemers in die landen te gaan vinden. Dus dat zijn een paar van de opties die er aanwezig zijn voor je via de Flevolandse voucher, ook via andere vouchers van bijvoorbeeld van RVO. Die kom ik heel graag een keer met je bespreken. Ik ben benieuwd of er misschien vragen zijn. Het is een beetje ongemakkelijk. Ik zit gewoon naar mijn scherm te kijken. Ik zie niks. Onze tijd is bijna op, maar als je meer wil leren, als je een voucher wil aanvragen, of wil je even zien, wat houdt zo'n voucher in? Als je een keer verder wilt brainstormen over een market of over bepaalde wetgeving in bepaalde landen, documentatie, wat dan ook, neem alsjeblieft contact met me op. Mijn e-mailadres staat hieronder. Ik sta ook op de website van Horizon. Je klikt gewoon op ik wil exporteren en kan je heel veel informatie daar vinden. Ik wil je oproepen om Horizon op LinkedIn te volgen. Want daar zie je ook heel veel evenementen en informatie langskomen. Nu is de tijd om gebruik te maken van netwerk. Om gebruik te maken van expertise van derden. En ook om hulp te vragen. Dus maak er vooral gebruik van. En ik hoop dat je iets hebt geleerd. Ik wil iedereen van harte bedanken voor het deelnemen aan deze sessie. Ik heb het zeker leuk gevonden. Ik hoop dat jij het ook leuk hebt gevonden. Als het niet zo is, krijg je straks een enquête over hoe dit allemaal verlopen is. En dan heet ik helemaal geen Erik. Dus je mag iemand anders noemen. Maar ik wens jullie allemaal een heel fijne dag. Een fijne middag alvast. Bij deze is de sessie afgerond. Het goede event is ook afgerond. We gaan niet terug naar het plenair. Dus je mag het venster even wegklikken. En dankjewel. Dag.